Kom op. A tad le genwyd sio, ta bar yw'r gynnes i e, agos yn mixer sta trwy jyst ia. Agus tá diab práinach le den amsa. O dyn Jeffra rash. Wat dy gyr amach con na gael? Kan we de kort ons spart ping fanoch. Maar ik heb ook niet geweet zijn misje wasfel. Ta dy genw sgiel môr fan broderlig. Skeel? Agus een skeel maar battes in de gennis anje. Na ik heb er fel met Jimmy Monaco gekregen misje deze behafot in je anach brego. Kif van niet was je gete grot, hè? Sina hastings webshop amach. Ni hyn glad amacht, ni han ik ein ysg o fwy. Ni bys sy'n siog am lôn. Oes kif we halen bains dus rot chef faad. Na wan hag ysg i ein ysg. Ni hyn glad sa ahan o dy hyn ma hyn. Ys cael ma bodjal hwrt an lianw. Sma'n yw'r doedd yn siog breakfast ys i haffi. Cea dwslish? Harry. Chim yw'r? Chant hafto, ordu sagr chun an Englishton. O tá muis sin. Mar sean is. Sa tá tí chuile hart, you know? Ach, tíginn tú tá samsa call gachrod. Tíginn go magad a choras héine. Ach, le bhamnic leat sinna bhí hí sin áte, you know? Bhí chuile ar bónas cin. Ní éit a feicáil. A sin na sarnis na chuil. O tá. Dálan scéir, bhfuil mar seach mar sin diplomas. Bhile go bhfuil chuin. Vanessa, hug Harry a chud diplomas is Jack. Master cannot record o'i dy chor. Hwys yn sy'n nac leis yn miglor, agos fegi gac ein iag nes Jackie. Ní ag an do chatain hat. Cwnim sy'n chud cope si táhachtach ar fad y dasg ys ymaen. Tálan se, Sia. Wel, cael siag yn into the job, so what is supposed to do? Fas di'n sian, like, ar fine things mwysion. Gebond is niet bwynch leis cael clar. Gdy dy warl, Jack? Na wel Harry bred doel. Sgwmyn am sy'n hal tá. Se tam yn fardom sa. Ni hwn sy'n srach eich yn far ar bit ele. Agus cyd i ffydid at y Vanessa, gael hysyd dy hwyl siar ar ar y biele. No. Beid gyr beg Robbie an fargon. Ac ta si Jack reis ni ein fymach yn leint y sio. Ni'n ac fec am an far riaf. Did you cancel? Ja, shit hel. Agus Wel maar dat is op de kouwer. Ah, Portugal. Het is sure môr gloa. Ja, wel wie moet je kennen brandtransbeeld te hier. Hoe dat ik al? Ja, spannend. Zo, kun je het worden? Geheel ba? Ja. Ja, het is tau. Maar iets meer aan toki les. En er bar gomse nach. Nes die ongeveer deel van sko. Nee, slaan. Dat is voor mij nog niet. Slaan. Kun je ringen bij? Ja, shit. Slaan. Slaan. Right, guys. That's an answer to the shitty game of the wood, doesn't it? Wat punish? Right, fit is gaan we aan doen, is het room, sir. Tamoor, wat die zou is. Turm is eigenlijk nog zo nog. Doesn't it? Je heen has slechts te gaan. Tant jaar dat mensen boy. Tant dan goed met je nog goed land zijn, right? Wat iets meer het verder? Hoe nog een nader toe? Nou, niet. Zo je merkt je maar even zo dan niet. Ach, taal dan niet. Taal, en goed met je nog goed land zijn. Ja, ta, van misschien zo. Hoe je toch al wel lopen? No, van mensen. Kijk hoe veel het hier worden. Je wordt er die hoge grace, zo. Zeg eens weg, oké. Toen kind je? Ja, ta. Right. Right. Je het toe. Je hebt ook de bobbelen schaft. Ik ken je skill taart. Schaaf nu eentje. Kijk je team, please, in is. Huh? Ik heb ook de bobbelen schaft, hè? Hoe doe jij ook hoe heen van jullie Katie? Kijk, wat je die machines. Toen aan je bij. Ik heb toch gedaan, zeg dat gewoon. Aan je geen, maar nu. Niet weer nog tussen de rennen. Niet de set hadden voor je. Maar wie aan je toch graag zit? Kijk toch graag zit. Niet wanneer je zijn dat zeg ik. Oh, bannen je rom. Niet wanneer goed je graan op zijn meid. Agus tá tusa fostí is a bobse. A raid is toch het schaf wat je heet. Pas maar nacha. Te maar kuntjiso. Jan nie nog jagri. Bin ingleer maar bin. Tá de mi gaat le in rako.
Éiste an umtan seig agus éis go maiile. Ní bhhaine na scéil se lete beg ná mór agus inis mar a bhiste le tábar le an amt. Siúid. There's the... Ben eentje laat? Oh, wat? Is een galant al die other? Hast ik wel een rood bioog kennis. Waarom ik mee dit je imagine? Ik die rot bij jou, hè? Surprise bioog. Let's go. Niet zo zillen, vader. Right, wacht. Right, en toen komen we geen mensen zo. Oh, Thomasje. Dave. Het is maar dat je weg. Brach een geld, maar hoe is het niet? Dat ga je nog. Er is dat een grote machine. In het maar daar aan te vinden dat je nog wachten. Dat moet je wel eens in de Hamse. We mogen ja van naar die Roma vast mee. Ik heb dat niet hè. Die sessies kunnen roeren, net die weer nog niet. Dat is een leer hart in schrijven. Hoe het getracht daar en zeggen en geet lach. Golle story. Ringen bank Egor uit Williamson. Egor en Carlos jaar long. Dat nog door je kunnen prijzen Die taal die tegen legend mochten. Op je nog schip je door Bragunas naar een andere schero zat. Kan maar trefje wat dat van je. Nee, ik moet ik het mee te doen, hè. Therapie via je negen. Boer vat het als je tegen hem. Skool van tocht. Torschanstel. Niet zie ik hier tot was een nieuws notje. Slang vol. Slang wachten. Ja, shit hell. Oké. Kom maar, het staan. Hi, niet meer Christopher even wil? No, niet toe. Ik heb me groot tot de balkjes Jack in school. Wie zegt als je ermee geen maar kleine pellen zag ook een privé van honden zeiden. Nou vind je zo gehouden. Wat is dit hier? Nou vind toch niet shift hard? Ja, kort ik weet niet. Well, my boy is super disappointed at that Claire comes like a lot. Had you getting give out a dog's cost long tell. Fik meer bouw hoe? Niet met hopen zoals het gezellig wil ik gaan. Dat is alright. Dat is de week hoe dat in verleden. Well, not so much like on. Niet veel met alle dingen holish voos. Na heel ooit a blame er niet wie je aan. Dertelum kom je maar de ranch, ik scoor je tachtigde. Ach kijk nog, doe je het maar niet alleen je aan ashram. Gaat hier vragen met mobiles komen zo. Ja, wel. Bekijken me. En wie is geschreven ik heb schrijven over die namiddag. Zo wie ze kunnen ver e-mailen krijgen. Ach niet haast ik een koers en scholen hoe zou er nou passende. Ja, nou bakken in de school is verder dat. Door de Jaguar les 3 de e-mail te aan show. Oh, versession gehond gegaan ik miele maken. Zo listen, kan je naartoe verhielen? Nee, Sam. Hij is ook wel agler die taat er alle heen je. Ja, beter. Here's Bernie. Hey. Ik mag je maar wat niet zo hard zeggen, want het is de persoon gaat er meten. Dat was just fed up. Ja, wel, er wordt een small kill, maar ze... Wat is er uit Lomston dat we weten, plus kom je eens jasje dit is? Het is het hou. Het is bron van posten en niet. Dus niemand kan hij naam gele. You know, Lynn Hay. Here's Harry. Harry, ja, zeg maar. Harry, er gaat stil een Bernie voor. Ja, gast, nou. Harry Lyon shot Bernie Bunny genoemd. Dat is ook al. Het is een chef nu nog Nee, maar gewoon af je zauber tussen let's café. Hey Harry, dat fight big Bernie. Did she post this? Did she know situation? Va? Hele? Ja, het is in de corners naar hen los. We zijn als je hennig is Leon Park bommetje leggen. Oh, shit. Nou, ik heb nog roeking je laatste tijd gehad. Oh, het is een forse, right? Ah, sure, het is vast de ticketje aan het cinema bezig. Nou, ook nog niet. Dus, ik heb nog een misversen. Sure, dat is het heen. Zou het krijgen. Kijk maar je. Get the bay. Hey, daar dat van heel lekker uit. Wat is goed? Kijk, gaan die aan je laundry douchen. Als een van een shine gaan zitten. Hier kan je maar alle hart. Kijk aan haar shine laundry. Wel, beter persoon de gear laundry gaan gezegd. Gewoon jammer kanaal. Callie could war for laundry dat good me. Sure, I get the happier van de shopping mode die vind ik nodig. Bernie, could you daar ook zo zeggen gaan die shine brandens douchen? Oh, wel, wie zussen Charmaine en Henings Ellie. Hij is al bij genacht. Hey, best binnen van wie naar het. Vieze maar.
Bís go gur bunta se leis. Ach, come on. Leid ní sé chuimúirt. Jé. Hey, dúir me le líon ticket deag go bhharas go féidir. Bhí teach an hí nacht. Chill. Cetar siúl chanibe, sinna dasní weimseáil amach. Dosa tháinig Angela am gimpí an bhil leiste bó, agus a sin tháinig plímo sin taig agus scéal taisteach cinnte go faoin Martine. Tuair bommite beag dú a bhíhe, tá just ní háta maithas a bheith. What a cup of coffee? Brenna, tá tú seachan mo cheist, inis an munisce a tarlú. Bhí sem grúteig áras na dain tú isteag obair. Mín rinn me leiscail. Stohan a réidse ma. Bhí me geirí ra óhór de bhíhan. Bhí mit go graithe a fob, seachan a rótas is stíg na bhór me seans. Tá brúnarm. Tá brúnarm sa fis. Tá san na chorsa tan lochtáin. Chana nim dík a dínas me. Ba balla bídí ram sa coidí lá a bhíhain. Rud a smúta go réasam. Na fáileach éis tríl gur lum san páistí bug sin súrse. Áine tá bis céar páirte ghlach a síl chaní bug sin. Ach tá sin sinnis do dionta cheapan. Tá me hééis dá chud is tácht in síl cháile hanaí, an brethe, agus bheith anrá go paibli ag meiste gur lumsaí. Tá me tím taisach an scéil se ar fad. Angela, taig, gus a cholach go fob sin. Well, tá cáí ar Angela fásta, you know. Angela? Cead fúmsa? Cais mar an tá dalíart in se bhíhain. Agus teigem na bhd a geirí go a hórsaí agus góil de gortaí é. Gortaí? Ní éiríon gortaí. Ach tá cantal orm níos múna é cheúile. Hén si bhláán mála brégahom, chun dalach dúh ceart orm. Gus ní bhhaim sé an Angela go deobíoch set. Níor réití hempiad é be bhíhan. Níl. Ach díar me méid se letáine. Má cheapan Angela gúil me se go le fágal cuasaí mar atá siad. Tá dal am mharbíoch set. Hey, tran seáis gáin gur ceiste. Is an bharniúd cinn tú seo? Ja, tá cneart. Iide, bhí me hens burnig ceappa. Beit bhil a hens mám go na pectú tanúna. Pectúí? Ha, jól bheith sin go deas, níl mu ag an fectú le fádan lá. Cean pectú tar bon measta, Dol sam, tá sin na seacha cheannarsúla, a me cinnt grút cinnt mair. Sin hací le fád. No. Níiad an bhága le an ríiste nachta bhena. No, sé cear go leir feidir siúr nach bin bhd sfarfinn set up tein seo ar scá chéile bhhars na daine agus sin le. Siúr bhain sé fíorthasta fáim siar nacht. Cead fúta bhthach? Well, mar sin tasfuil burnig tá mis sásta. Agus é réana seo copplarúd le dtíon amsan seo na sefna sin híos a gláán agus copplarúd éide. Thanks a bhna. Am sin bhacht an táhacht. Por tú an bhean bar a dheol. Tá ggéfan me sin mé héana an bhean, tú am am máide. Hello? Táis te? Hi, Carmel. Bhfuil Jason te? Níl ach tá ag sú leis. Cenúir me se leis? Well, chun níir an érá tá sin máil, ba chóir go meach sin se hana féin. Nís an céir dhéana méis. Iall sé go bhfuil sé go lochan ar a thuirt de Dylan. Betur gáil se an bos na gur an bos lán rudigins. Ach céir dhéanas mé, tá chuine fránach agam, tá Dylan in na chala húsdaire, bhí me ag bra ar Jason. Déitach mis áhairt go Dylan. An bhéta? Cínta déitach, bhain me leor babysitting agus gan. Ciara is lifesaver hu. Éist, ní bhain mé bhhail, chunig garid atá gceist, agus tá sa go cháil rud. Tás? Right. Jane cap an técha Jane. Ní dóil am go nniu seo Dylan ach má sin sé is féidir Ba Jason seach an Carol anyways. Ionintach. Slán. Hello. Sheila, bhfuil bhainit Christe hart? Ja.
Wel, hij fed op. Vijf ben niet verder bij. Maar heel mijn zin er ben hij en gescheilen hele. Kom maar aan met Rosie. Ik ga me uitwaan als ik er walletje te vier. Lei hashi me shikala mala shen. Snel lei hashi me trouble te lik. Vlukstig, aangerot. Ik ga me loos in die handje te nu. Hij jaart te veel kwijt. Ik nou wat een beetje contraatje is. Jullie hebben kaartjes aan het. Skat hier gaan, is dat bij? Spalele graag, ben je hier. Kort is wat ik aan met je ditje. Het is maar zonder de week is ik zijn en zo. Ik deed was aan mijn hoek contact het poort. De aanloop naar vers aan. Bejaard dat je op elkaar met veel dit heen. Ik deed niet dat je zo hard is kunnen worden van je kop te lei. Als je nog laat de schrietje lakken, dan is de wakken van je nu. You know, I need to get it. Ja, niet maar zijn. Ik het heel laat zetten wat niet voor zo'n zo sta je in. Stoken nog rood with soolish and surprise package was, huh? Kijk hoe loose ik te groeien eigenlijk zoen. Stoken er wint met gewoon die dinner van haar vader en ook zo'n beurtzagische. Goed ook om te ween naar van jou een boentje busje. Maar je hebt toch gewoon niet echt dat ik niet kon. Taal ik goed weer. Ja. Maar hè, tegen nou ben je toch hikken. Ach, maar de windje de komper. Ben je toch een te bon naar bar door. Krijg je nog eens uit zijn? Ja, sure. Tegen twee tegen, hè? Ach, niet hier een tegen taten. Ja, sure. Dat meisje, heel groot naar de aanstaan zeer zoals. Beetje in een roos, een roos voor jou. Ach, naar in is meer goed Chinatown, dat je eentog jacker over de aanstaan afwachten economische dan vleen. Maar Carmel, is me niet toe liever Elias en Ashtrot? Moet je al kaart al dit? Een Ashtrot. Een afwachten. Dan mag je hem nog grie eet. Het is dit reed voor mijn gasle. Je hebt me goed gekeuzen. Ken je eens dat er meer dan een kindje uit Elias en Green Graffit doorloopt? Nou, niet smaas volgens een beter nou vaartjierig. Wat maar goed dag niet verder maar hoe zit je precies zit je? Gewoon die dingen zeggen en dan lopen. Ah ja, dat is graag moet je je doen. Gaan niet zeggen les. Het is longer. Hij begint niet gewoon je. Kan je het nog? Is er meer bij je? Dan komt gewoon die wat is dat gaat al hè? Not so bad, how it? Maar pistachios ook om een nacht laten. Jullie niet moe naar pistachios goed. Had je er een chance? Kan je maken? Alles morgens hij staat er ook kon je dan zeggen, maar harder nog. Hij gewoon het schijten. Moet Colin zijn in gesnikkelen, goed op de wal. Of was hij jouw moeder als een gaffie? Ah, dat gaat. Die zijn vaak nu lukken. Kom maar les, ja. Oh ja. Wat een goed boyfriend nu, Jack Turk daar. Maar ook hoor je niet eentje van die gaan, hè? Kan je weer gaar als je het al schaffen voor die gaat is? God zeg Sil, ik ben chef nu gaan ik Colin die schaffen niet dat Jack. Ben je chef nu? Als ik Sil, kan hij niet queer bij de. Dat is Jack, hè? Dat mag ook met jou anders, hè? Niet zo vergeet wat ten is, hoor. Talk, hè? Wat is het graag? Van een nagel heet je er. Zwaar kantoortje, hè? Alleen eten van wie mijn god. Bernie te droschkelen met je. Dan hebben we nog goed zitten mee in de pizzerie. Want de man staat in de pizzeria gelukkig. Ach, Geert. Wat kon je zeggen hoe ze bij een beetje? Nou, Liam, niet gaat maar zo. Je bent aan het laatste rijden, maar niet gaan meteen om de gele. Jana, kom je niet zeggen. Niet gaan we laten beginnen. Het met die rest is maar. Je moet als Susan is een virtue. Ik ken niet eens wat. Ik kan Susan een popmachine. Ik vind ze gewoon een brouw alleen. Liam, niet te komen in zijn schachten is toch niet? Nee. Wel, kom het uit, kind. Het kan me dan geen nooit. Just niet meer keer der schacht nele gaan steks en algemeen beetje. Dit moet van nou staan. Ja, kan je zo zijn heilig doen? Dat is samen, Liam.
Tar rud ar síte níos táchtaí na aigead? Wat vergeet ik op? Ja. Dan hadden we Q nacht. Wat is dat niet gert? Síle go me heis bottle móríon. Geert. sé jam sin hús go Harry. Harry mas bailile me chafa hain. Tá sé hééis stúna hógal me. Má sin port nua, an tam se an chatan se gaiti ví tú geall faoi hólí, ní is Harry tá fi gabdi legad. Geert a gearlis? Ó níl tála cearlis na chaní leib. Mr. Perfect atá. Tá cholála sé faoi chulignéad an chócruachtas don chafa, níos mó sinna mar dom hain. Bhfuil beidir gur maiche nó é sin. Tá a rógafa lei sé gafi réá. Scuí leis. Pe níos mú áhad go téin, agus gon versabé. Ciara. Rústillen agus bhí an appí báte, Tá man díadach tar éis chu sí ríis ach ban get úfasachas nar tháinig se stráinseir sa teach. Fanid, táéis sin túús. Cetar se le a tachtú tar de duine? Ar sé sin ceir leor bolúteach mar sin cheap man ná bhí sé ceir leorach ach cá cearma. Bégin dimacht. Tháinig man neir le chus nótaí agus bhí sin seo fannachtart le airhairt go duine. Bhíteach. Ce méart nachrásach go duine. No, nírá. Oh, sorry, Jason. Ik heb maar gewoon meilert naar de kind. Niet hard te lacht. Dan weg aan mij weer in een bach naar Roesje. Dat is een man, ik ben er naar Roesje zijn. Zo. Dan in de koerslet. Tanien, kom hoor. Ja, dat is zacht in nog wel. Maar goed in zal in zonne. Ik heb maar van gehoord nog weer dan toen zo naar het in de wind is. Er is ook al hard twee. Wat kan dat? Amant in an mis bhile móin sa an airad. Is píad é methir agus nar bhí lu le chéile gach mátain nó heirte amach a gabar fach imúm nach fi se go dó. Sinna fá go manú me taine was gach nó me leis. Dylan, Dan. Bjorn, das los.